Nou, komt-ie. En wie zet in? Nou, ja, en op je allerhart. Nou, daar is onze goed heilig man. Jongen, we hebben daar lang op moeten wachten, maar dan is hij uiteindelijk toch hier. Dag Sinterklaas. Dag Sinterklaas. Van harte welkom bij Marville Sinterklaas. Dag Sinterklaas, goedenavond. Hoe maakt u het Sinterklaas? Het gaat uitstekend en zeker wat ik hier. Nou, daar ben ik heel blij mee. Sinterklaas, neemt u plaats. Ik wil natuurlijk allereerst alle kindertjes die hier zijn van harte welkom heten. En ik ben heel blij dat jullie met zoveel kinderen hier voor mij en voor de Zwarte Pieten gekomen zijn. Vorig jaar toen ik hier was, toen kreeg ik nog tekeningen van sommige kinderen. Er zijn nog kinderen die een tekening van mij hebben. Oh, dat is een mooie. Ja, hier, daar sta je. Kom op, Pieter, kom op. Oh, Pieter is zeker een snoep aan dit, hè? Je had er weer een mooie tekening van mij. Nou, eens kijken zeg. Oh, die is dit. Oh, dat is een Piet. Hè? Je had er weer een mooie tekening. Nou, dat vind ik heel mooi, hè? Zo, dat is mooi geschreven, hè? Oh, die is mooi. Dat is een echte zwarte Piet. Mooie actiefoto. Kan ik kijk, bek trekken? Kijk, bek. Even de heuvel. Even naar voren komen met Sinterklaas. De leiders en trainers en begeleiders en dames en hulp van F5 ook even hier willen komen. Want het is een teamsport en er wordt uiteraard ook een begeleiding bij. Laten we eerlijk zijn, wat zullen die kinderen zijn zonder begeleiding? En ik heb gehoord dat er veel trainers op een cursus zijn geweest. Dat vind ik klasse, dat hoort erbij. Nou is het helaas heb ik gehoord dat jullie een beetje te hoog ingedeeld waren door de KNVB. En dan verlies je alleen maar hoge cijfers, hè. Dat is helemaal niet leuk. Hè. Op een gegeven moment hadden jullie 74 goals tegen 2 voor. Hè. Ja, dat is niet eerlijk. Hè. En 2 topscorers hebben nu 2 goals. Hè. Jim en Tim. Hier is een goal, zijn ze alle 2 hier? Tim is aanwezig, die staat hier. Meek ook. Meek heeft ook gescoord. Meek heeft ook gescoord, maar... Oh, dat is 1 keer. Meek 2 keer. Meek 2 keer gescoord, heel netjes. En wie? Die heeft ook eens tegen gescoord, hè? Hey, gezellig, een vriendschap in de wedstrijd tegen Unitas, hè? Dat was wel leuk, hè? Maar het belangrijkste is dat je plezier in het voetbal blijft hebben. Want de training, daar heb ik al gehoord en heb ik zelf ook gezien, zijn jullie heel fanatiek, hè? En zeker tegen grote veld ook, hè? Dan heb je netjes je punt gehaald, hè? Ja, dat vonden wij heel goed, hoor. Ik mag eigenlijk niet voor iemand zijn, maar als ik iemand ben, ben ik voor me veel. Dat is het. Er zitten ook, dat merken jullie ook wel, zeker door jullie goede trainers, maar zeker ook omdat jullie heel veel op de voetbal staan, kan jullie ook steeds beter doen. En dat is nou net waar wij allemaal willen en waar jullie steeds meer plezier hebben. Nico, de vader van Mick, die zorgt wekelijks voor een fotoreportage. Kijk, daar staat hij alweer. Daar staat hij alweer met de camera. Kijk, en zo hoort dat natuurlijk, en dat zal ongetwijfeld de foto ook op komen staan, dat jullie als heel goed en fijn voor zullen plaatsen. Wij zoeken trouwens, en dat is even iets wat ik wel heel vervelend vind natuurlijk. Alle kinderen van de Vilde zien er goed uit en iedereen doet zijn uiterste best. Alleen, ik zou het heel leuk vinden als wij nog een sponsor kunnen vinden voor voetbaltas. Dan zien we er allemaal goed uit, hè? Toch? Even iets harder, iedereen daar hoort, Sinterklaas. Ik zou willen, ja, dat klopt, ja. Ik denk dat de mensen die het moesten horen, die hebben het al gehoord, denk ik. Ik wil dat Nico in ieder geval van ons samen een foto maken, dan moeten jullie omdraaien, die gaat Nico bij de paal staan. Meer pers als we. Ja?
om een cadeautjes uit te geven. Let me op de juiste kinderen van jullie. Cadeautjes van jullie, paar jongens in. Jongens, we gaan niet weglaten, dank je. Alsjeblieft. Nee, nog niet. Hadden we dat Sinterklaas gevraagd? Let op, daar gaan we. 1, 2, 3. Heb je ook gekregen? Gaaf, hè? Kan niet boeken. Natuurlijk hoort er een liedje bij als Sinterklaas weggaat. Dag Sinterklaasje. 1, 2, 3. Dag Sinterklaasje. Zwarte Piet. Dag Sinterklaasje. Dag Sinterklaasje. Nou kindertjes, jullie hebben er al van die pepernoten doos gekregen. Jullie kunnen daar bij de bar kun je lekker een ranja gaan drinken.